Yvonne en haar pony Jesse melden zich op het paardendal in Grollo. Op dit bedrijf begon vorig jaar een opleidingstraject voor jonge dressuurruiters. Hier worden misschien wel de nieuwe Ankies en Adelindes begeleid op hun weg naar boven. En die weg begint al op jonge leeftijd op de pony. Hij lijkt wel een beetje op Parsifal, hè, van Adelinde. Jawel. De voorbeelden zijn er dus. Nederland is een grote natie in de dressuursport door de prestaties van Ankie van Grunsven en onze eigen Adelinde Cornelissen. Maar om op dat niveau te komen moet alles kloppen en hebben jonge talenten hulp nodig. Het is eigenlijk voor alle gemotiveerde dressuurruiters om die te helpen gedurende een half jaar met lessen, hele intensieve lessen, op een hoger niveau te brengen. En op wat voor manier doen jullie dat? Nou, we geven natuurlijk elke week les. Daarnaast begeleiden we ze ook op de wedstrijden. We zijn ook wedstrijdgericht bezig. We doen een stuk mentale coaching doen we erbij. Want ja, het is allemaal soms best wel heel spannend naar een wedstrijd gaan. En kinderen, mensen rijden soms anders op een wedstrijd dan dat ze bij ons in de les doen. Dus daar proberen we dan weer oplossingen voor te vinden. Spanning weghalen, het makkelijk maken, het simpel maken van het rijden. Maar vooral leuk. Jij bepaalt zijn tempo, hè? Jij bepaalt houding en tempo. Waar ik het vooral het accent op leg, dat mensen leren toch de juiste houding, tempo, hè? Dat ze echt, hoe noem je dat? Overwicht is misschien een groot woord, maar dat ze echt grip op hun pony krijgen. Houding, tempo, dat vind ik gewoon het allerbelangrijkste. Het dressuurbegeleidingsplan begon vorig jaar. De deelnemers van toen zeggen dat ze er veel aan hebben gehad. Nou, voor mij is het gewoon heel fijn, want ik ben heel erg veel vooruit gegaan met mijn pony. Ik ben zeker een klasse omhoog opgestroomd. En het lijkt me gewoon heel fijn om met dit paard dan weer hetzelfde mee te kunnen doen. Want inmiddels, nou ja, we zien dat, rij je geen pony meer, maar op een heel groot paard. Ja, ik heb de pony nog steeds, daar rij ik ook nog wel op. Maar dit is de opvolger van mijn pony. Ben je door dit plan, door deze begeleiding ook zelfverzekerder geworden? Ik heb meer vertrouwen in dat het wel goed komt en ik heb meer vertrouwen in mijn paarden. Ik heb zoiets van, dan gaat de training een keer iets minder, nou maakt niet uit, het komt wel goed. Door de bijdrage van sponsors kunnen de talenten veel meer begeleiding krijgen dan nu gebruikelijk is bij de eigen clubs of privé-instructeurs. Ja, eigenlijk is dit wel een stapje verder, ja. We zijn echt wedstrijdgericht bezig met de kinderen. En we maken ze ook heel bewust van hoe ze met hun ponies om moeten gaan, hoe ze naar een wedstrijd toe werken, hoe ze zich horen te gedragen ten opzichte van de pony en ook op wedstrijden. Wat moet nou iemand hebben om bijvoorbeeld een tweede Ankie van Grunsven of Adelinde Cornelissen te worden? Of misschien wel een Jacqueline Wind, wie zal het zeggen? Wat moet iemand dan in huis hebben? Talent sowieso. En goed materiaal, een goed paard, een goede pony. En ik denk heel veel doorzettingsvermogen en kunnen incasseren. En zo netjes mogelijk, mooi rechtop blijven. Op 24 maart is in Grollo een selectiedag en kunnen nieuwe talenten zich presenteren en misschien een plekje bemachtigen in het Drentse dressuurplan.